merken het aan de pomp, we merken het aan de boodschappen. De oorlog in Iran zorgt niet alleen dat alles veel duurder wordt, het zorgt ook voor een wig in de relatie tussen Europa en de Verenigde Staten. Moeten we ons zorgen maken voor de NAVO-basis in Brunsum? We vragen het aan de ondervoorzitter voor de relatie met Iran. Bart Groothuis is hier vandaag. Liesje Schrijnemacher kennen we nog allemaal als minister van Internationale Handel. Ze hoort nu bij de Benelux-Unie. En André Klaassen is hier. Hij werkt aan een mooi internationaal grenzeloos ruiternetwerk in de regio Venlo. En Emma Duchatinier houdt alles en iedereen in de gaten hier in Brussel voor het platform Brusselse Nieuwe. Vandaag in galop voor avondgasten Europa. Ja, van harte welkom natuurlijk allemaal hier aan tafel en natuurlijk ook voor u thuis. En in die hele hectische internationale situatie kunnen we wel positief beginnen. Liesje Schrijnemacher, van harte proficiat, u bent jarig. Hartelijk bedankt, hartelijk dank. Wat denkt u dat we hebben meegenomen voor u? Ja, ik hoop natuurlijk aan Vlaai. Ja, het kan eigenlijk ook maar één vlaai zijn, want u heeft hem zelf gemaakt in Maastricht destijds in de campagne eigenlijk op weg naar de Europese erkenning van die internationale vlaai. Toen een kersenvlaai, nu ook een kersenvlaai van de Bisschopsmolen. Ja, geweldig. Nou, dank. Ja, weet je nog hoe het moet? Ik weet nog hoe het moet, maar dan moet er wel een puntje af, af kunnen we zijn. dadelijk, dat gaan we zo even doen. Ja. Maar tot zover ook de vriendelijkheden. Want van de makers van deze kersentaart hoorden we wel, we hebben problemen met die Limburgse kersen. Met name omdat er grote verschillen zijn in de regels rond de bestrijdingsmiddelen in Limburg en België. Kom binnen. In België is een hele andere wetgeving. En daar zeggen ze ook, de fruitteelt is een stuk van het landschap. Zeg maar, het huurt bij de streek en alles. Er zijn dus mogelijkheden voor te spuiten met het middelenpakket is breder. Hoi hoi. Om gezondheidsrisico's tegen te gaan zijn er nieuwe regels om het gebruik van chemische bestrijdingsmiddelen zoveel mogelijk te beperken. Maar zelfs biologische bestrijdingsmiddelen mag fruitteler Marcel Lezes niet gebruiken. En ook een net om de schadelijke fruitvlieg buiten de gaar te houden is niet toegestaan. Ja, er moest een constructie maken, want er moest dus over die buim heen. Dus de constructie moet minstens 4 meter hoog worden. Dat mag hier dus ook niet. Met Suzuki-gas kunnen ze eroverheen doen. Ja, dat mag in dit geval hier niet, want dat valt onder horizonvervuiling. Als we hier met netten over die buim gaan, dat past niet in het landschap. En daarmee gaan alle alarmbellen af bij de ambachtelijke bakkers. De Limburgse vlaai kreeg 2 jaar geleden nog een Europees kwaliteitslabel als een uniek streekproduct. En zelfs commissievoorzitter Ursula von der Leyen was benieuwd. It's really good that you are here today. You're missing something. Yeah. There is fly for everybody. Hey, you like it? I love it. It's wonderful. It's light and sweet and tempting. Maar met de problemen voor de Zuid-Limburgse kersentelers dreigen die ambachtelijke bakkers hun ingrediënten nu van buiten te moeten halen. Kersen is de powerfood van Limburg. En zoals het nu eruit ziet, gaat de kersenbomen verdwijnen uit Limburg. Dus geen mooie boomgaarden meer, geen kersen meer, niks meer. Dus dat is jammer. Grote woorden zijn dat. Hè? U bent zelf van de Benelux-Unie. Ja. Hoe kan dat nu, dat eigenlijk op basis van 2 kilometer, dat uitgangspunt zo verschillend is? Ja, ik kan me voorstellen dat dat heel frustrerend is. We hebben natuurlijk echt, economisch zijn we helemaal met elkaar geïntegreerd in die regio. En dan wil je dus ook eigenlijk een level playing field. Dus dezelfde regels voor de boeren aan de ene kant en aan de andere kant van de grens. Dit specifieke voorbeeld is natuurlijk wel belangrijk dat we precies weten waar het mis zit met de regels. Hè. Waarom aan de ene kant de regels op een bepaalde manier zijn en aan de andere kant. Maar dit is wel iets waar de Benelux-Unie zich zeker voor inzet. Om ervoor te zorgen dat in ieder geval binnen die Benelux en uiteindelijk vaak ook binnen Europa die regels hetzelfde zijn. Ja. Wordt er ook af en toe helemaal gek van?
Nou ja, ik herken die emotie wel, ja. Ja. Goed, we kunnen hem dadelijk gaan opeten. Nou, lekker. Maar eerst even het serieuze mondiale werk. Want we weten natuurlijk dat het ontzettend onrustig is. Met name ook in het Midden-Oosten, in Iran. En waar het ook steeds moeilijker is om de waarheid te achterhalen. Want we worden van alle kanten bestookt met propaganda. Bijvoorbeeld hier bij deze muurschildering in Teheran. Symbool voor de knoop in de straat van Hormuz. Hoe moeten we daar verder? Nou ja, we hebben gelukkig Bart Groothuis aan tafel. Grote meneer in de delegatie voor de betrekkingen met Iran hier in Europa. Ziet u licht aan het einde van de tunnel? Altijd, hè? Dat is ons vak. Maar het is ook een vak om te zorgen dat je daar komt zonder al te veel kleerscheuren. En dat is voor Europa nog wel ingewikkeld. We zijn zelf niet echt partij in het conflict. Maar we ondervinden wel de negatieve gevolgen. En ik vind dat we langzamerhand ook aan president Trump een geste moeten doen. Dat we moeten kijken of we ook niet kunnen helpen met die vrije doorvoer door die straat van Hormuz, waar alles geblokkeerd is. Of wij niet kunnen helpen om dat toch open te houden. Ook met militaire middelen. En ik denk dat het kabinet daar ook wel naar kijkt. Maar ik vind het wel echt een opdracht voor Europa om dat te doen. Want ja, je weet hoe die reageert. Het is niet een... Hij haalt meteen uit als je niet precies in zijn straatje meeredeneert. Dat hoeft niet altijd, maar je moet wel aan je belangen denken. En dat is ook wat we hier doen. Ja, nu wordt er natuurlijk wel gekeken naar de mogelijkheden om eventueel te helpen in het vrijhouden van die straat van Hormuz. Ja. Maar zegt Europa dan wel alleen als er een vredesakkoord ligt? Ja, dat lijkt erop dat dat nog wel een tijdje gaat duren. Ja, dat kan duren, maar het kan ook wel vlot voorbij zijn. Het ligt er ook aan de inschikkelijkheid van beide partijen. Ik denk dat Trump zich echt vergist heeft in wat hij heeft gedaan. In de zin van dat hij zich heeft verkeken in hoe taai die Iraniërs zijn. Die hebben zich hier al 30, 40, 47 jaar op voorbereid op dit scenario. Het is moeilijk om ze hierin te verslaan. Dus ik denk dat Trump nu een akkoord moet maken waarbij voor beide partijen wat in zit. En een van de goede dingen van Trump vind ik altijd, je moet ook positieve dingen noemen over de president van de VS, is dat hij elk verlies ook als winst kan verkopen. En dat is natuurlijk ook wel weer een kwaliteit. Dus ik denk dat er best wel tot een oplossing gekomen kan worden. Ja, ik vraag even aan Emma du Chatinier. Je was zelf 10 jaar geleden nog in Iran. Ja, klopt. Helpt dat trouwens wel in het beoordelen van de situatie van nu? Nou, wat ik er vooral mee kan, is dat ik denk ik toen heel erg heb gezien dat er geen sprake is van één Iraanse samenleving of twee kampen, de ene pro-regime of anti-regime. Ja, dat er gewoon heel veel nuances in zitten. En dat je dat nu ook ziet bij de diaspora en met mensen van daar. Al is het natuurlijk lastig om te horen wat mensen daar echt vinden, gezien de internetblokkade. Maar ik denk vooral dat er gewoon heel erg veel nuances in die samenleving zijn ook. Ja. We weten dat Europa natuurlijk wel geraakt wordt door de situatie van dit moment, hoewel ze natuurlijk niet direct partij zijn. Hoe zie je de verhoudingen? Waar is de ruimte? Ja, ik denk dat je inderdaad in eerste instantie wat voorzichtigheid zag bij Europa. Ook wel nog steeds, vooral toch maar Trump te vriend te houden. Maar dat je daar misschien nu wel een beetje een verschuiving in ziet. In de zin van, we hebben steeds gedaan wat Trump wilde. We zijn steeds meebewogen. Ook als we kijken naar de handelsdeal, toch maar weer een akkoord met Trump. Maar wat heeft Europa er nu eigenlijk voor teruggekregen? Een oorlog die ook de Europese burger heel erg raakt. Dus ik denk dat je nu toch wel ziet dat Europa iets meer zoekt naar toch een rol in dat conflict die volgens mij niet meer per se is wat Trump wil, maar ook inderdaad, wat heeft Europa er nu aan? Ik geloof dat Frankrijk en het Verenigd Koninkrijk ook aan het kijken zijn van, kunnen we iets in de straat van Hormuz doen buiten Trump om? Dus dat ze toch daar die ruimte aan het zoeken zijn. U zei net van met Trump moet een beetje uitkijken, want krijgen we meteen deksel weer op de neus. Precies. U weet wat er gebeurd is met Friedrich Merz, hè? De bondskanselier kreeg de deksel op zijn neus. En hoe? Ja. Nee, ik bedoel, geloof ik dat hij op een gymnasium was, zijn eigen school van vroeger. En heeft hij dus hard uitgehaald naar Trump. En dat is opgenomen, dat komt dan op het Witte Huis terecht. En het eerste wat hij dan doet is toch zeggen van dan gaat het je kosten. En een dreigement om 5000 militairen vanuit de Verenigde Staten die in Duitsland zijn gelegerd om die terug te halen. Dat is een behoorlijke pesterij, zou je kunnen noemen. Ja, we kunnen eens even kijken naar die beelden. Dus inderdaad waarvan je denkt van goed, ik zit gewoon op een middelbare school. Ik kan hier gewoon een verhaal doen. Maar voor de Duitse bondskanselier pakte dat heel anders uit. Die Amerikaner haben offensichtlich keine Strategie. Ich erkenne im Augenblick nicht, welchen strategischen Exit die Amerikaner jetzt wählen. Da wird eine ganze Nation gedemütigt. En ook al was het gewoon een gesprek met Duitse scholieren, het antwoord van Trump volgde snel. He criticized me for doing the whole thing with Iran. But I said, would you like to have a nuclear weapon in the hands of Iran? He said, no, I don't.
I said, well, then I guess I'm right. He didn't have an answer to that. Ja, en Trump liet het daar niet bij zitten. Hij kondigde aan troepen weg te halen uit Duitsland, zoals u net al hoorde. Een kleine 40.000 Amerikanen zitten er in Duitsland. Onder andere hier in Ramstein. Het dubbele aantal ongeveer in Europa. En zorgen dus voor de NAVO, zorgen ook voor deze secretaris-generaal Rutte, die op bezoek was in Gelsenkirchen, maar ook op deze basis in Brunssum afgelopen jaar. En de grote vraag nu natuurlijk, en dat kunnen we meteen bij Bart Groothuis neerleggen, moeten we ons zorgen maken, eventueel ook over die basis in Brunssum en het reduceren van Amerikaanse troepen? Een kort antwoord, nee. Maar een iets langer antwoord, dat heeft er toch mee te maken. Dit is een pesterij tussen Trump en Merz. Echt, ik vind het ook wel, ik hoop dat Trump niet kijkt. Ik vind het een beetje een klein kind. Maar ik zeg het toch, een beetje een klein kind dat hij zo dit soort pesterijen teruglegt. Want het heeft op zich voor de afschrikking die wij hebben als NAVO richting Rusland geen echte effecten. Hij heeft wat staf weggehaald, een kleine parachutisteneenheid, een gemotoriseerde infanterie-eenheid. Maar wat je net ook zei, 80.000 die er nog overblijven is een heel fors aantal. Er gebeurt in wezen dus niks. Maar in Brunssum gebeurt iets heel bijzonders. In Brunssum, stel dat het misgaat aan de oostflank, stel Poetin test de NAVO in Letland, Estland, Litouwen, dan wordt die NAVO-operatie aangestuurd vanuit Brunssum. Mensen moeten zich wel realiseren hoe belangrijk het is, niet alleen voor Nederland of voor Brunssum, maar voor heel Europa en de wereld, hoe belangrijk dat commandocentrum is. Daar haalt Trump zijn mensen niet weg. Ten meer, omdat u ook zei, 40.000 militairen van de Amerikaanse zijde in Duitsland en het dubbele daarbuiten. Vooral ook in die Baltische staten. Dus Trump zal niet toelaten dat daar soldaten worden aangevallen. Dan wil hij ook goede commandostructuren hebben. Dat zit snor. Dus we moeten ook zorgen dat we dat snor houden. En dat onze afschrikking richting Rusland in stand blijft. Vandaar ook dat de regering kijkt of we toch niet kunnen kijken om met Trump op te trekken in die straat van Hormuz. Ja. En waar ziet u dan in die straat van Hormuz ruimte als het gaat over het spreken met Iran? Want u kent die verhoudingen. Iran houdt vast aan nucleaire optie, in ieder geval het uranium. Iran houdt ook vast aan zeggenschap over wie er in die straat van Hormuz binnenkomt. Zijn dat onderhandelbare punten? Ja, ik denk dat het ononderhandelbaar moet zijn dat Iran een nucleair wapen krijgt. Dat kan niet. Het is onmogelijk. Dan is het internationaal recht dood. Ze hebben nu 30.000 mensen vermoord in een paar uur tijd, een paar dagen tijd. Dat kunnen ze 20 keer doen op het moment dat ze die bom hebben. Dan zijn ze onaantastbaar. En dat moeten we willen voorkomen. Wat Trump denk ik wil is vooral het programma van de ballistische raketten, waarmee ze die nucleaire wapens ook over kunnen brengen, verspreiden en ook op Nederland of andere landen kunnen richten. Dat programma, dat moet als eerste de kop in worden gedrukt. Ik denk dat Trump daar op zal inzetten. Bovendien op een vrije doorvaart. En dan komt er iets bij kijken wat als sinds mensenheugenis bij komt kijken. En dat is toch de pecunia, het geld. En ik denk dat de Amerikanen daar een deal op moeten maken over hoe ontvang je tol als je door die straat moet. Ik vind hier in Europa tot slot een opmerking. Als er nog een restrisico is voor verzekeraars die niet genomen kan worden, dan vind ik dat de Europese Commissie het restrisico moet nemen. Dat hebben we in de Tweede Wereldoorlog ook gedaan, de Britse regering. En daardoor is de hele Tweede Wereldoorlog, hebben Britse schepen kunnen varen waar ze maar wilden, omdat die regering garant stond. Dat is nou typisch iets wat Brussel kan doen om ook voor ons, voor de burgers, wat mevrouw de Chatinier net ook zegt, het leven weer wat aangenamer te kunnen maken. Ja, met de gedachte van goed, als verzekeraars zijn die zeggen maar goed, het risico in die straat is te groot, de premie gaat fors omhoog, dan zou Europa dat voor een deel kunnen afdekken, zegt u. Zo is het. En de geschiedenis biedt daartoe goede voorbeelden. Ja, mevrouw de Chatinier, kom nog even bij u. Zou Europa wat dat betreft een goede sparringpartner kunnen zijn, iets onafhankelijker van de Verenigde Staten en daarmee ook een goed voorstel kunnen neerleggen als bemiddelaar? Als bemiddelaar? Oh, dat vind ik wel een heel interessant inderdaad. Ik denk dat Europa zich daar wel in een hele lastige positie zou zetten. Omdat het natuurlijk toch ook wel zijn eigen pijnpunten met Iran heeft. En ik zou zeggen dat wat dat betreft vandaag de dag Europa toch nog iets te dicht bij de VS staat. Om als bemiddelaar daartussen te kunnen gaan staan. Ik denk dat we dan toch eerder aan landen als Turkije zouden moeten denken. Die meer in een positie zitten om dat te kunnen doen. Ja, maar je ziet ook wel heel duidelijk aan bijvoorbeeld de Spaanse premier. Die neemt wel heel duidelijk afstand toch van Trump? Ja, en ik denk dat daar ook precies nog een heel ander pijnpunt zit. Dat Europa in die zin niet als één Europa kan spreken, omdat die interne verdeeldheid daar gewoon veel te groot voor is. Inderdaad, de Spaanse premier die heel erg tegen deze oorlog is. Duitsland die in eerste instantie toch wel wat meer met Trump meeging. Inmiddels ook wel minder. Maar er is geen één Europese stem in die zin. Ja, maar kun je nu ook zeggen dat Europa eigenlijk veroordeeld is tot
papieren hoedje op de woelige oceaan, zoals ik afgelopen week in een mooie beeldspraak hoorde. Ik denk dat dat een hele kloppende is, ja. Mevrouw Schrijnemacher, komt u dat nu ook tegen in de Benelux-Unie? Dat soort discussies? Nou, kijk, we hebben natuurlijk wel... het gaat om afschrikking, zoals de heer Groothuis zei. Maar het gaat ook natuurlijk om weerbaarheid. En weerbaarheid van de samenleving. En dat is natuurlijk wel iets waar de Benelux-Unie aan werkt. Of het nou gaat om overstromingen in de grensregio... of als het gaat om inderdaad militaire mobiliteit... hoe we dat eventueel met 3 lidstaten samen kunnen oppakken. Defensie-industrie is ook iets waar we ons als Benelux-Unie mee bezighouden. Dus wat dat betreft, ja... zien we dat ook wel terug bij ons. Ja, je ziet ook wel terug natuurlijk in de discussies dat Benelux heel nadrukkelijk op zoek is naar een soort gezamenlijke positie in dit soort discussies. Zou het nog een voorbeeld kunnen zijn voor een wat grotere groep landen? Ja, en dat hebben we in het verleden ook wel gezien op verschillende dossiers en verschillende onderwerpen. Dus of het nou gaat om de erkenning van diploma's die wij met 3 landen samen hadden. Het politieverdrag, waar nu ook in Europa gekeken wordt hoe wij dat hebben opgesteld. Ook het politieverdrag tussen Nederland en Duitsland is eigenlijk echt wel geënt op wat wij met de Benelux hebben gedaan. Dus het is echt wel veel als proeftuin, als laboratorium voor heel EU... of in ieder geval andere regionale samenwerkingsverbanden. Ja. Meneer Groothuis, u ziet nu de discussie over een toch wat grotere, prominentere rol van Europa in dit dossier. In de zin van, hoe kom je weg bij die zijlijn? Nee, kijk, één ding moet wel duidelijk zijn. Hè. De Amerikanen die trekken zich meer aan van wat er in Azië gebeurt dan wat er in Europa gebeurt. Ze trekken zich niet terug, maar ze willen wel dat wij verantwoordelijkheid nemen. Ik kom een beetje uit die computerwereld, maar als u een analogie toestaat... Kijk, we hebben nu een Amerikaans moederbord waar we alle computeronderdelen in prikken. En samen hebben we dan een werkende computer, een toetsenbord, een muis en een beeldscherm. Maar dat moederbord, dat is Amerikaans. Wat nu wij van onszelf vragen, maar de Amerikanen ook van ons vragen... is om dat moederbord Europees te maken. Dat betekent dus, als je naar de oostgrens gaat en er gaat iets mis... dat de logistiek Europees wordt, de inlichtingen Europees wordt... dat je in de lucht kunt bijtanken Europees, elektronische oorlogsvoering... Europees, allemaal Amerikaans op dit moment. En waar het om gaat is dat we als Europa onze gezamenlijke slagkracht vergroten. In de Benelux, de Nederlandse en de Belgische marine zijn al zo goed als samengevoegd. Als ik in Den Helder kom, dan zitten daar de Nederlandse en de Belgische admiraal samen. Maar goed, u geeft een aanvulling, we moeten eigenlijk naar een Europese inlichtingen, Europese structuur. Maar toch is dat soort signalen bij het UWV bijvoorbeeld nog niet goed binnengekomen. We blijven toch gegijzeld een beetje door de Amerikaanse infrastructuur. Ja. Ik wil de mensen, ook die kijken, het volgende vertellen. Op 27 mei komt de Europese Commissie met een pakket. Dat is een Tech Sovereignty pakket. Dat is een chic woord voor dat we veel en veel meer op Europese technologie overgaan. Europese cloud, Europese computers, Europese kunstmatige intelligentie, Europese chips. En wij komen met een groot pakket. En dat is, Trump heeft Liberation Day. Zei hij iedereen 15% of 50% tarief aan de broek. Ja. Nou, onze Liberation Day moet zijn dat we onafhankelijker worden van de VS. En onze eigen boontjes gaan doppen, militair, maar ook qua technologie. Daar zit het verdienvermogen, onze welvaart voor de toekomst. En dat is waar Europa mee komt, 27 mei, Liberation Day. Gaan we noteren. U kwam met een brief ook afgelopen week. Ik kwam met een brief met veel collega's, ook van Volt en van Pro en van D66. Om toch meer Europees te doen qua defensie. En ik kan wel verklappen wat de hoofdreden is. Het gaat ons niet snel genoeg. Ik ben een beetje teleurgesteld. En dat ligt hier niet aan Brussel of de EU. Dat ligt vooral aan de lidstaten. De lidstaten die trappen op de rem. Die hebben koudwatervrees. Uiteindelijk moet je iets verzinnen, en dat kan wel, waar je allemaal van profiteert. En in Noordwest-Europa zouden we eigenlijk, denk ik, al heel snel een fonds moeten oprichten. Dat we gezamenlijk dat Europese moederbord gaan maken, waar ik het net over had. Om daar onze krijgsmacht op in te prikken. Dat is wat onze gezamenlijke slagkracht vergroot. En dat is heel goed ook als signaal richting Poetin. Haal je niks in de kop. Want daar gaat het niet goed. Poetin die is aan het verliezen. Onze sancties werken. En ik wil daar ook over zeggen, dat gaat de goede kant op in de zin van Poetin is echt niet aan het winnen. Ja, ik kom daar zo bij u terug. Even naar mevrouw Chatinier over die brief van afgelopen week. Met liberale, conservatieve, progressieve eigenlijk in Europa. Was het een signaal wat uiteindelijk tot iets zal leiden? Of blijft het een papieren tijger?
Ik denk dat de hele grote olifant in de Kamer hier natuurlijk opnieuw ook wel weer het geld is. En dan specifiek als het gaat om Europese leningen, Europese eurobonds, waar de VVD bijvoorbeeld eigenlijk niet aan wil beginnen. Klopt, en ook terecht, want dat is niet nodig. Er is voldoende fiscale ruimte, meer dan voldoende ruimte. Met een leeninstrument van 150 miljard. De Kopenhagen-criteria, de Stability and Growth Pact-regels zijn ruim opgerekt. We hebben van allerlei Europese investeringsbank, we hebben meer dan 850 miljard vrijgemaakt. Dat is meer dan voldoende om aan de NAVO-norm te voldoen. Het gaat niet om eurobonds, het gaat om de politieke wil en het zit tussen de oren. En dat is wat ik probeer, ook met een brede coalitie hier. Dat is makkelijker dan in Den Haag, voor elkaar te boksen. Maar Nederland neemt het op in de begroting. Andere landen denken er anders over. Hoe zit het precies? Nou ja, en ook als we eventjes wel teruggaan naar Nederland, als we het breder trekken, het meerjarig budget van de EU waarover nu onderhandeld wordt, daar werd een kleine verhoging voorgesteld door de commissie. Maar dan zie je dus ook alweer bij bijvoorbeeld het Nederlandse kabinet van, ja, we willen niet meer geld uitgeven. We willen meer Europa, we willen een strategischer Europa en een sterker Europa. Maar niet op het moment dat we er meer geld voor moeten uitgeven. En ja, als ik dat zie, dan ben ik wel heel benieuwd. Oké, dat klinkt allemaal ambitieus en klinkt heel goed. Volgens mij is het iedereen het mee eens. Maar hoe doe je dat zonder er meer geld aan uit te geven? Dat blijft denk ik de grote vraag. Ja, moeilijke situatie natuurlijk voor ons. Moeilijke situatie ook voor de mensen in Iran. Want daar uiteindelijk gaat het natuurlijk over. Er zijn 900 Iraniërs in Limburg die zich op het moment dat de oorlog begon samenpakten op de markt in Maastricht. En toen nog verheugd waren over wat er gebeurde. Na 47 jaar ellende, stress, angst, dwang, we zijn zo blij. Ik kan niet zeggen hoe blij we zijn, nee. De grote moordenaar, de dictator af Iran is in de hel nou. We zijn echt blij. Dank u wel Trump, dank u wel Netanyahu, bedankt voor de help. Ik ben zelf geen Trump-fan, laat ik daar eerlijk over zijn. Netanyahu, Trump zijn niet mijn favorieten. Maar zoals je ziet, het zijn op dit moment wat voor Iran heel moeilijk is dat mensen worden meteen onderdrukt. De kinderen, jongere mensen zijn helemaal geslachtoffer geweest van die protesten. Er zijn 36.000 mensen in het afgelopen jaar omgekomen. We weten niet wat allemaal gebeurt. We hopen dat de regering weggaat en uiteindelijk mensen kunnen vrijheid hebben, zoals mensen hier. Ja, Amadou Chatinier, je was zelf in Iran 10 jaar geleden. Correspondeert het een beetje met de sfeer, met de mening die je vaker aantreft? Ja, toen was er natuurlijk nog geen Trump, nog net niet. Dat was een paar maanden voordat Trump werd verkozen. Maar wat ik inderdaad wel vaak heb gehoord is dat het inderdaad niet, wat die man net ook zei, van het is niet alsof wij een fan zijn van Trump. Maar als we dit in een context plaatsen van in januari, die protesten die ontzettend bloedig zijn neergeslagen, kwam dat ook natuurlijk op een moment van beter, ja, het is niet goed, maar het gaat nu zo slecht dat slechter kan bijna niet. En dat wel het oorspronkelijke optimisme was. Ik denk dat dat inmiddels best wel wat is ingedaald. Het duurt natuurlijk ook maar voort. Maar ja, na die protesten leek het wel een soort bevrijdingsoperatie in eerste instantie. Ja, het sentiment is nu inderdaad anders. Je was er ook natuurlijk in die periode dat het Iran-akkoord van kracht ging. Ja. Voelde je dat? Ja, ik had wel het gevoel dat er een soort enthousiasme in de lucht hing. En dat veel mensen wel het gevoel hadden met een voorzichtig optimisme van, nou, er komen betere tijden aan. Er was destijds ook een vrij gematigde president in Iran. Er was toen absoluut wel een gevoel van, nou, er liggen betere tijden voor ons. En Bart Grote, zou het kader van het akkoord van destijds eventueel een basis kunnen zijn voor een nieuwe deal voor nu? Wordt steeds moeilijker. Hè? De generatie die er nu zit is een stuk radicaler dan de vorige. En ik ben gewoon bang dat dit ook wel veel radicale krachten de wind in de zeilen heeft gegeven binnen Iran. Ik hou me hard vast. Ik hoop het en ik hoop vooral dat alle operaties om die nucleaire programma de soep in te laten draaien, dat die goed gaan. Op het moment dat je er te lang bent, dan heb je een soort mission creep. Dan durf je niet meer terug. Terwijl je op een gegeven moment ook moet zeggen van, het is niet helemaal gelukt. En wat ik in het begin zei, elk succes verkopen als of elke mislukking verkopen als een succes is een competentie van Trump. Dat moet hem hier toch ook lukken, zou je zeggen. Want hij gaat niet helemaal zijn zin krijgen. Hij gaat niet alles inwilligen wat gebeuren moet. Ja, en dan zegt hij van die straat van Hormuz, dan moeten we kijken of we tot een akkoord kunnen komen. Ja. Nucleair is onacceptabel. Uranium moet weg. Voilà, en de scheepvaart moet door, onze industrie moet door. En dat is wat snel moet gebeuren. Ja, ik bedank u hartelijk voor uw komst. Heel veel succes. Het geldt natuurlijk ook voor Liesje Schrijnemacher en Amadou Chatinier.
André Klaassen, we praten verder in Avondgasten Europa onder andere over het Ruiternetwerk over de grens in de regio Venlo en natuurlijk de Benelux-Unie. Want kan eventueel die Benelux-Unie helpen met de ondermijning in Limburg? Dat in de volgende aflevering van Avondgasten Europa.